tijd van de Beatles-rage, nu 20 jaar geleden, lijkt te zijn teruggekeerd nu in ons land de popgroep Doe Maar ongekende successen oogst. In een recordtijd werden van deze Nederlandstalige groep honderdduizenden grammofoonplaten verkocht. Ga zitten, want ik wil eens met je praten. Ik ben al lang niet meer zo blij als toen. Nee, schrik maar niet, ik wil je niet verlaten. Nee. Er is iets en ik kan er niks aan doen. De drummer van CCC, die was heel erg in de reggae. Johnny Lodewijk, dat is volgens mij degene die de reggae heeft ingebracht. Johnny Lodewijk had bandjes uit Jamaica, met daarop vreemde muziek. Wat moet je nou toch eens horen, wat is dit dan wel, weet je wel? Fantastisch. Die muziek heette reggae en wij werden allemaal verliefd op de reggae. Ik was er heel ontvankelijk voor. Ik kende al wel wat reggae daarvoor, maar toen bleek er eigenlijk dat ik dat hele mooie muziek vond. Als allereerste introduceren wij Doe Maar. Een man, een man, het doet wat hij kan, met zijn pik vooruit. Man, oh man, wat doet hij? Muziek die mensen heel leuk vonden en lekker vonden om op te dansen. Maar op het moment dat we in Nederland gingen zingen, draaide zich over het algemeen walgend om. Van, dit gaat niet. En ik begrijp het nou wel een beetje, maar... Wij gingen ervoor, wij dachten, we hadden er scheid aan. Sinds een dag of twee vlinders in mijn hoofd. Ja, toen later Ernst mij vroeg om bij Doe Maar te komen. Toen schrok ik wel even van het feit dat je dan ook Nederlandstalige liedjes moest zingen. Laat maar vallen, het komt er toch wel van. Het geeft hier op je rent. Ik heb jou nooit gekend, wil weten wie jij bent, wil weten wie jij bent. Het gebeurde echt. Er gebeurde iets. Snap ik nog steeds niet hoe dat precies werkt, dat mechanisme. Ja, je kunt zeggen van dit is het goede ding in de goede tijd, op de goede plaats of zoiets. Daar zal het wel zijn. De platenmaatschappij Telstar van Johnny Hoes kan de vraag naar Doe Maar platen bijna niet bijbenen. Dit slaat alles. Dit is ongelooflijk. Je zou bijna zeggen, hoe is het mogelijk dat de nuchter Nederlander dat ook kan? Dat is de proef van Nederland. Waarom? Stuk voor stuk. Gewoon goede muziek hebben en goede tekst. Ze zingen tenminste over hun leven, waar ze overgeven en zo. Ze zien er ook zo goed uit. Heel zo goed. Ze zien er fantastisch uit gewoon. Ze zingen ook wat er is gebeurd, wat er echt kan gebeuren. En wat... Bijvoorbeeld? Je ruïne, dat is ook een rotroef. Ja, toen ging het heel gauw. Die meisjes, eerst waren ze 18 en de 3 maanden later waren ze 16. En nog 3 maanden later waren ze 12. En al gauw waren ze 10, 9. En gewoon veel te veel. Voor mij was het toch een... Het hele dubbele gevoel van wat fantastisch dat mensen naar ons willen komen luisteren en dat we succes hebben en platen verkopen. Op hetzelfde moment enorm met de hakken in het zand. Die rage ontaarde in een gigantische commerciële toestand waar wij zelf geen enkele behoefte aan hadden. Het werd ons allengs duidelijk dat we gewoon veel minder plezier hadden. We hadden allemaal op hetzelfde moment het idee van... Hé, laten we ermee ophouden. Wenende meisjes lieten weten dat ze het niet konden geloven dat Doe Maar niet meer bestaat. Het zou zonder Doe Maar nooit meer worden zoals het ooit geweest was. Ik kan niet slapen en de dokter zegt, neem een pil voor de nacht. Na 15 jaar herrijst de legendarische Brabantse popgroep Doe Maar. Op een persconferentie vanmiddag zijn de nieuwe plannen bekendgemaakt. Jouw kinderen? Ja. Die niet echt geestdriftig zijn van alle filmmuziek die ik maak. Ja, die... Die hadden gezegd... Ja, wat zeg ik? Je bent een watje als je het niet doet.
Dat hebben ze gezegd, ja. Alles doet het nog, alles doet het nog, alles doet het nog, alles doet het nog, alles, alles doet het nog. Alles doet het nog, alles doet het, alles doet het nog, alles doet het nog, alles. We hebben het allemaal zo bewust meegemaakt deze keer. Het klopt beter, we snappen elkaar beter. Ik heb wel een hele kick ervan gekregen. Ja, ik heb het idee dat het nog meer reacties ontloopt dan toen. Het is fantastisch. Blijven wij bij elkaar. Om eens dezelfde taal te spreken. Blijven wij bij elkaar. Door de taal niet meer zal breken. Blijven wij.